Dames en heren, goedemiddag. Ben ik er weer. Gisteren heb ik geen video gezet. Door ik ben een beetje bui van. Ik heb op mijn printer teruggebracht. Zo mijn computer was kapot. Mijn laptop ook. Mijn laptop, soms gaat die uit. Ja. En iemand hebben naar die bel getrokken. Ik ga kijken straks op die laptop wie hebben getrokken naar die bel. Interesseert mij niet. Ik blijf praten. Alles wat ik praat, dat gaat voor Zeeland. Niet buiten Zeeland. Nu. Voor Zeeland. Zoals ik woon in een andere provincie, dan doen ze dat niet met mij. Dat weet je zelf. Als hun doet dat, interesseert mij niet. Ik ga verder met mijn leven. Gisteren ik heb een bak jou gegeten. Vandaag ga ik strips eten met stoofvlees. Met Dominicaanse rijst. Met avocado, banani. Ik kan laten jullie zien wat ik praat. Dat ga ik doen. Zo gaat het bij mij. En nu kom ik met die 3 punten. Ze zijn niet 3. Dan zijn ze 6 punten. Wat ik word door geperst in Zeeland. Punt 1. Ben ik verplicht te solliciteren. Ja? Oké. Dan kan ik solliciteren. Ik krijg toch geen werk. Moet ik blijven komen als een Mongool? Doe normaal. Doe normaal. Punt 2. Dan moet jij hebben apparatuur, fax, een goede laptop of een goede computer. Ja? Wat kan jij alles mee doen? Dat is normaal. Wat jij hebben. Kijk hoeveel computer ik heb. Ik zal laten jullie zien. Hoeveel computer ik heb allemaal kapot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daar zit eentje in die hoekje. 6 kapotte computer. Ik heb er nog 1 in de kamer van iemand. 7. Wat kan jij? Ze zijn niet snel. Dan zijn ze traag. Enzovoort, enzovoort. Ja? Jij wat zit in die kantoor. Ja? Jij hebt een computer van 3000 euro. Jij kan mij niet zeggen, is niet waar. Dus ik weet het. En jij hebt een fax van 10.000 euro. Ja? Natuurlijk gaat alles sneller, toch? Natuurlijk. Het is speciaal voor jou, Marcel. Dus ik ben nog niet klaar met jou. Ik wil niet over jou blijven praten. Hoe jullie bent en doen met mij, dan ga ik lekker door over jullie. Dan gaan wij kijken wie winnen. Jullie of ik. Als het gaat over een wedstrijd, dan gaan we kijken. Dan laat ik jullie zien. Wat jij hebt in jouw huis, dan ga je ook in mijn huis zetten. En dan ga ik verder met solliciteren. Nu, ik heb geen fax, heb ik teruggebracht. Ik heb aan de computer. Ja. Mijn laptop, soms gaat die uit. Ik ga kijken als die mensen solliciteren, briefjes schrijven weer voor mij. Die hebben ze een paar gestuurd met papieren. Ik heb geen reactie ontvangen. En ik heb gebeld, geen reactie ontvangen. Niks. Dus dan moet ik even wachten. En dan kijk ik hoe ver ik kom. Ja, dank u wel, dames en heren. Als jullie willen luisteren.